Terwijl buiten actievoerders protesteren tegen de bouw van het Cultuurpaleis op het Spuiplein, wordt dit boek gepresenteerd. Hierin staan de visioenen van Den Haag. In het jaar 2018 zou de stad bol moeten staan van allerlei evenementen. En ondertussen is er al veel cultuur in de stad. Alle vertrouwen dat de titel in de wacht gesleept wordt. Nou, allereerst, we hebben alles in huis om het te winnen. En afgezien daarvan denk ik en hoop ik en verwacht ik dat we een heel goed concept en een hele goede visie hebben. En die visie is vooral het betrekken van alle Hagenaars bij de cultuur in de stad. Op het ogenblik wordt er ontzettend naar cultuur en kunst gekeken alsof het gaat om een eliteclubje. Is dat niet zo dan? Nee, dat is niet zo. Nee. Dat wil ik in alle toonaarden wil ik dat ontkennen. Den Haag heeft 50 miljoen euro uitgetrokken voor het project. Dat is het minst van alle kandidaatsteden. Het kost Den Haag per inwoner 81 euro. Utrecht trekt 193 euro per inwoner uit. Leeuwarden 738. Maastricht 669. En Eindhoven heeft 648 euro uitgetrokken om culturele hoofdstad te worden. Den Haag is grote kanshebber volgens deskundigen. Ik denk dat ze een grote kans maken. Omdat ze eigenlijk als stad alles hebben. Van internationaal tot gewoon het dagelijks ding, maar ook het Binnenhof en alles wat daarmee samenhangt. Toch vinden sommigen dat Den Haag geen recht heeft op de titel. Omdat alles in principe weg is. Heel veel dingen zijn weg. Er zijn wel heel veel festivals, maar in principe uitgaan, bandjes door de week, het is er niet echt, zeg maar.